Hallo beste kijkers, ook deze keer hebben wij weer een nieuw maandgerecht voor u. Voor deze keer is dat de Corvina filet. Dit is een Middellands zeevisje. We gaan die sous vide bereiden. Dat doen wij in een zak. Daar doen wij wat boter bij waar wij rozemarijn en knoflook in hebben zitten. Daar doen we wat citroenrasp bij. En we gaan het leuk afgarneren met wat zoete aardappelpuree. En we gebruiken wat verse verschillende groentjes, leuk voor apart. En als laatste doen we daar een Antoise bij van verschillende groenten met olie en verschillende kruiden. Nou, ik heb de vis al schoongemaakt. Die doen we zo in de zak. Daar doen we vervolgens de boter een beetje bij. Een klein beetje zout en peper. En dan gaan we hem sielen. Nou, die gaan we nou garen in het water. Die is gegaard. Die gaan we even bakken. En dan gaan we hem even bakken. Tussen gaan we onze sausjes opwarmen, onze puree en onze groenten. En als laatste de Antoise. En ook dit gerecht is weer de hele maand te verkrijgen bij Asteria. Eet smakelijk!